We gaan eerst voor die Frikkie de Roos uitbeelden. Daar zijn je. Action. Cameraman, dames en heren. Lekker rol, hè? Ja, lekker rol. Oké, action, stop. Yes, the Ravens can score. Dames en heren, Thomas Club, Rugby, aan de zoek. 1, 2, 3. Azee, 1, 2, 1, 2. Ja, man, advertentie voor die plek. Oh, ja, oh ja, kijk, action. Oké, en dan nog weer gerust. Oké, niet allemaal lief. Wat is That's alright, we zien het nog. Maak weer. Kijk,